Ja, nou ja, het heeft wel wat. Hè. Ik denk dat wij de enige club binnen in de Jupiler League waar dit kent. Dat je hier met een paar honderd man bij de laatste training staan voor een belangrijke wedstrijd morgen tegen de Graafschap. Dus, we hopen natuurlijk dat de spelers en de begeleiding dat een hart onder de riem te steken hiermee. En dat ze er morgen opkletsen. Ja, dan krijg je gewoon pikkenvel. Hè. Dan krijg ik zijn hiervoor best trainer en speler bij Cambuur om dit mee te maken. Dat gebeurt bij heel weinig clubs in Nederland. En ik heb voor hier mij toen ging het wat minder en toen kwam ik het veld op. Maar ik even merken dat toen ging het net goed. Nou gaat het wel goed, hartstikke goed. Maar toen ging het van het veld af en dan kreeg ik wel weer onder applaus van het veld. En dat is nou echt Cambuur. Hè. Het leeft gewoon helemaal mij. En daar ben ik best wel trots op dat het zo gaat. Wij zijn Cambuur, Cambuur LWD! Wij zijn Cambuur, Cambuur LWD! Ja, bij ons gaat het nu ook steeds meer leven natuurlijk. We hebben nu 3 wedstrijden achter elkaar gewonnen. En als we morgen winnen, doen we helemaal mee. En we gaan vol voor de 3 punten. Ja, want het is toch alweer een sleutelduel. Dat was tegen Dordrecht zo, maar tegen de Graafschap niet anders. Je moet gewoon winnen, want Volendam heeft ook gewonnen. Ja, klopt. Dus we weten wat we moeten doen. En we moeten vol voor de winst staan. Gelijkspel is niet genoeg.